Hallo iedereen. De norm voor het leveren van goede services en vooral field services ligt enorm hoog. We zitten vandaag samen met Niels. En Niels, jullie koppelen feitelijk uitstekende service aan field services. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, zeker. Je moet je eens inbeelden als individu en particulier. De service die je op de dag van vandaag reeds ontvangt, is eigenlijk al vrij uitstekend. Denk maar aan Zalando, bol.com, Coolblue, waar dat je heel veel mogelijkheden hebt om je service aan te vragen, op te volgen en ook in te plannen. Een klant, of toch een particulier op de dag van vandaag, heeft enorm veel vrijheid daarin. Nu, een particulier neemt deze ervaringen ook mee in een professionele bestaan. En ze komen in een B2B-omgeving terecht en zij kijken naar de service die zij daar krijgen. En daar merken we dat de service die we daar krijgen vaak niet op hetzelfde niveau is. Ja, ik snap wat je bedoelt. Je hebt verwachtingspatronen eigenlijk gecreëerd in een privéomgeving. En je verwacht eigenlijk als je op je werk bent, dat het eigenlijk hetzelfde gebeurt. Als je dat niet kunt waarmaken als bedrijf, wat zijn dan de gevolgen voor die klanten? Logischerwijs tevredenheid uiteraard. Als we inderdaad, zoals je zegt, niet kunnen voldoen aan die norm en de kwaliteit van service, dan gaat de klant ook minder tevreden zijn. En dat is net waar dat we met field service voor staan. We gaan een probleem oplossen en we willen dat die klant na het oplossen van het probleem ook tevreden is. Dus daarnaar moeten we werken. Ja, lijkt mij makkelijker gezegd dan gedaan, want doe het maar eens. Hè. Ja. Daar heb je hulp bij nodig. Misschien zijn daar specifieke oplossingen rond. Ja. Jullie werken, of wij werken eigenlijk dagelijks met dat type klanten. Ja. Wat zijn dan de zaken die we kunnen bieden? Voor mij springen daar 3 belangrijke punten uit. Het eerste is dat we een technieker op de dag van vandaag enkel sturen met informatie over het werkopdracht. Dit is wat je moet gaan doen. En de technieker vertrekt, lost het op en komt terug. Maar waarom breiden we dat niet uit? Waarom sturen we de technieker niet met meer informatie naar die klant? Informatie die ze kunnen vinden in hun broekzak of op hun smartphone of op hun tablet. Ze weten bijvoorbeeld wie de klant is. Zijn er eerdere serviceopdrachten gebeurd? Zijn er eventueel klachten binnengekomen waar ik rekening mee moet houden? Wat was de tevredenheid van de service die we x aantal tijd geleden hebben geleverd? Dus dat we meer inspelen op dat aspect. Ten tweede is het ook heel belangrijk dat we de mening gaan vragen van onze klanten. Dat doen we op de dag van vandaag nog te weinig. We zien dat in B2C, zien we dat heel vaak terugkomen. Hè. We krijgen een pakje toe en we krijgen meteen nadien een mail waar dat in staat: wat vond je van onze service? Daar moeten we meer op inspelen. Die informatie is voor een organisatie van vandaag zo belangrijk, waar dat we ons eigen een beetje kunnen gaan aanpassen, zodat we betere service kunnen leveren. Ja. En als laatste zijn het de kanalen waarop dat we communiceren. We zien binnen een B2B dat we heel vaak nu nog moeten communiceren via mail of via telefoon en hangen we heel lang aan de telefoon om een bepaalde service aan te vragen. Maar waarom trekken we dat niet breder? Waarom kijken we niet naar sociale media, WhatsApp, Twitter, Facebook of eventueel chatbots op onze website, waarbij dat we de klant de flexibiliteit bieden om hun service op verschillende manieren aan te vragen. En dus ook meespeelt terug in de tevredenheid van onze klant. Ja, dus samenvattend, de persoon die namens het bedrijf feitelijk het werk dat doet, de field service engineer, beter uitrusten, meer informatie geven, de klant actief betrekken in wat vind je ervan, kunnen we het nog verbeteren en eigenlijk de klant meer vrijheid bieden, de manier waarop hij met ons communiceert. Lijken mij sterke verbeterpunten inderdaad. Stel je voor dat je daar meer zou van willen weten. Hoe kom je dat te weten? Wel, we organiseren op 9 december een heel leuk evenement waar dat we op deze topics en andere topics die vandaag ook ter sprake komen, dat we daar iets dieper op ingaan. Dat we kijken hoe dat we specifieke oplossingen kunnen bieden voor die bepaalde probleemstellingen. Nou, herken jij deze problemen ook in jouw bedrijf? En ben jij een field service manager of anderszins betrokken bij customer service? Kom dan effectief op 9 december naar de uitdagingen in het event rond the Future of Field Services.